Belgische grens vanaf vandaag weer helemaal open. Het is maandag 15 juli. Dit is Zeeland Nu. Zeeuws-Vlamingen weer naar de Belgische pomp. Gloednieuwe operatiekamers, neusje van de zalm. En 25 jaar de Appelaren. Dag dames en heren, 89 dagen was de Belgische grens dicht, maar nu is hij weer open. 18 maart ging hij dicht vanwege het coronavirus. En werden buren, vrienden, families en collega's van elkaar gescheiden. Maar dat is nu voorbij. Voor het eerst sinds 18 maart mogen Zeeuwen weer officieel voet zetten op Belgische bodem. Wie vandaag bij dit tankstation in Zelzaten was, zou haast vergeten dat het in België ligt. En waarom bent u vandaag in België? Om benzine te tanken. En soms om te golven. En deze meneer was zeker niet de enige. Vooral voor de benzine. Hè? En naar de winkel daar, naar de slager. Ja, ik heb het wel gemist. Bij deze pomp tanken vooral mensen uit de gemeente Terneuzen. Sommigen hebben de dichte grens als erg beklemmend ervaren. Ik sprak iemand van 82, die goede kennis van me. En die zei, het lijkt weer wel oorlog. Nou, zo'n benauwend gevoel was het. Voor de Belgen betekent het soms weer wat langer wachten bij hun benzinepompen. Maar daar ligt deze zuiderbuur niet wakker van. Nee hoor, nee. Voor hetzelfde kunnen wij ook naar Nederland gaan tanken. Hè? Ja, dat maakt niet uit hoor. En zo is alles in ieder geval voor nu weer even bij het oude. Met Nederlandse en Belgische auto's gebroederlijk naast elkaar. Ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen heeft 4 nieuwe operatiekamers. Ondanks de coronacrisis heeft de bouw geen vertraging opgelopen. Zodat het ziekenhuis de gloednieuwe en hoogstaande operatiekamers in gebruik kan gaan nemen. Dit is dan een van de 4 nieuwe OK's. 4 gloednieuwe operatiekamers. Ze stonden jarenlang op het verlanglijstje van het ziekenhuis. Dolblij zijn ze met de OK's die flink groter zijn dan de vorige. De andere OK's die zijn uit 1988. En in die tijd is de medische techniek ook behoorlijk veranderd. Er zijn meer apparaten bijgekomen, waardoor we ook gewoon meer ruimte nodig hebben. En dat je niet struikelt over kabels en dat soort dingen. Alle apparatuur hangt daarom aan het plafond en zijn de computers ingebouwd in de wand. En dat groene licht gebruiken we voor de kijkoperaties, zodat de operateur rustiger naar de beeldschermen kan kijken. En nou, op het moment dat we dat niet doen, dan hebben we gewoon wit licht. Zoals hier. Het nieuwe OK-complex kostte 2 jaar aan voorbereiding en is daarna in een jaar gebouwd. De cruciale luchtbehandeling neemt de hele bovenverdieping in beslag. Dus hier doen we eigenlijk de verse lucht zuigen aan vanaf buiten toe. En die wordt met een hele filterbatterij eigenlijk gefilterd. De lucht in de OK's moet op precies de juiste temperatuur en luchtvochtigheid zijn. En ontdaan van de kleinste stofjes. Op stof zouden bacteriën kunnen meegaan in de wond. En eigenlijk door middel van de lucht te conditioneren en te filteren halen we eigenlijk die kleine deeltjes eruit dat een bacterie eigenlijk geen kans heeft om de wond in te treden. En dan stroomt de lucht naar beneden en die wordt in een van deze hoeken wordt dat weer verder afgezogen. Dus die steriele lucht die stroomt weg vanaf de patiënt, zodat je zo schoon mogelijk kan opereren. Verwarming, koeling en bevochtiging. En eigenlijk al die parameters samen die zorgen ervoor dat we een ideaal klimaat hebben rondom de patiënt. Wat vindt u er nou van als we hier zo staan, de nieuwe OK? Apetrots. Met de oplevering van dit nieuwe grote OK-complex zijn de bouwactiviteiten nog niet voorbij. Want komend jaar dan wordt het ziekenhuis zelf gerenoveerd. Op de plek van de oude operatiekamers komt nog een 5e OK en ook een nieuwe ruime verkoeverkamer. En dan voldoet het ziekenhuis weer aan de modernste eisen van deze tijd. En niet onbelangrijk kan het ook veel beter het hoofd bieden aan de Belgische concurrentie. De 42-jarige vrouw in een rolstoel die afgelopen woensdag ernstig gewond raakte bij een ongeluk in Vlissingen is overleden. De veroorzaker van het ongeluk, een 27-jarige automobilist uit Rotterdam, was onder invloed van THC, dat is de werkzame stof in hash en wiet. Het ongeluk gebeurde woensdag aan het einde van de middag op de kruising van de burgemeester van Woelderenlaan met de Pauwenburgweg. De man uit Rotterdam raakte een andere auto en de vrouw in de rolstoel.
4 basisscholen op Schouwen moeten samengaan op 1 nieuwe locatie in Renesse. Dat staat in het rapport Samen Verder van de gemeente en de betrokken schoolorganisaties. In het nieuwe gebouw in Renesse gaan de christelijke Onder de Wieken uit Burghaamstede en de Helgerzeeschool in Scharendijken samen op in dus 1 nieuwe school. En de openbare basisscholen De Kirreweien in Burghaamstede en het Stapelhof in Renesse, die doen hetzelfde. Zodat er dus op de nieuwe locatie in Renesse 2 nieuwe scholen komen, een openbare en een christelijke. Waar de nieuwe school in Renesse komt te staan, is nog niet duidelijk. De Zeeuwse sappenfabrikant De Appelaren in Waterland-Kerkje bestaat 25 jaar. En het familiebedrijf neemt juist in dit jaar afscheid van de grondlegger van het bedrijf, Henk Tazelaar. Ik was 13 jaar oud en dan ging ik appels plukken in de hoogstandboomgaarden hier zo. Want ik ben hier ook geboren. Nou, dat vond ik wel leuk werk. Ik dacht, nou, daar wil ik verder in. Ik ga maar fruitkweker worden. Dat was op grond van mijn vader en moeder. Ik kon dan de helft kon ik kopen, zeg maar. En dat was achter het dorp. 5 hectare achter het dorp. Daar ben ik begonnen. Dus mijn vader is vroeg overleden. Dus dan heb ik dus eigenlijk het bedrijf, het akkerbouwbedrijf, veeteeltbedrijf, heb ik nog een paar jaar voor mijn moeder gedaan. Er waren ook nog 25 melkkoeien bij en dat vond ik helemaal niet leuk. Absoluut niet leuk. Dus die zijn dan weggegaan en dan heb ik dus de akkerbouw omgeschakeld naar fruitteelt. Totdat ik dus zeg maar in 1990 zo'n 20 hectare boomgaard had. Maar hij liep ook al langer met het idee om meer met zijn producten te doen. Nadat er schade was ontstaan in zijn boomgaard en hij alle 60.000 bomen moest rooien, besloot hij zich te gaan richten op het maken en verkopen van sap van appels. En zo ontstond de troebele appelsap. Ik had voor mezelf wel gezet van na 3 jaar of na 5 jaar moet je zover zijn. Ben je zover niet, dan moet je stoppen, maar dan kan je het niet. En wat bleek, eigenlijk na een jaar was ik al zover. Dus dat ging eigenlijk vrij vlug. Toen ging de fles, nee, champagne misschien niet, de fles appelsap open. Ik zei tegen mijn vrouw, zet de bok maar koud. Maar bij appelsap bleef het niet. In 2005 kwam de perensap op de markt, die destijds door koningin Beatrix in ontvangst werd genomen. En 2 jaar later volgde de sinaasappelsap. In die tijd stapten ook zijn dochters in het bedrijf. Dat ben je als vader bevoorrecht. En we hebben dus nu zeg maar 12 jaar op een hele plezierige manier samengewerkt. Toch is het niet een dochter die in vaders voetsporen treedt. Het bedrijf blijft in handen van de familie, maar de dagelijkse leiding wordt gedaan door iemand van buitenaf. Ook eens een keer met een ander inzicht, een ander beeld. Dat is na 25 jaar wel eens goed dat dat eens een keer van de andere kant bekeken wordt. Proost. Proost. Hoe is het om in zo'n familiebedrijf als deze te stappen? Als een warm bad, dus dat gevoel heb ik vanaf dag 1. Het voordeel van een familiebedrijf is natuurlijk dat je een platte organisatie hebt waarbij je dus snel beslissingen kunt nemen. Je hoeft niet over zoveel schijven iets voor te stellen om tot een bepaalde beslissing te komen. De sappenfamilie wordt uitgebreid, maar welke nieuwe smaak er komt, dat wilde het bedrijf nog niet verklappen. Ja, bij mij staat inmiddels Ellen Nieuwenhuizen voor het andere nieuws in Zeeland. Ja, coronanieuws is er. Ja, er komt een nieuwe testlocatie in Zierikzee. Inwoners van Schouwen-Duiveland en Tolen kunnen zich daar laten testen. Je moet natuurlijk wel eerst even een afspraak maken. En je moet ook echt iets hebben, hè? Aanwijzingen dat je misschien de ziekte hebt. Klopt. Ja. En je kan ook alleen op dinsdagmiddag en op donderdagmiddag terecht. En je ziet ondertussen, hè, als we het toch over corona hebben, dat verpleeghuizen en andere instellingen, ja, dat die steeds creatiever worden om ervoor te zorgen dat cliënten toch bezoek kunnen ontvangen. Ja, neem bijvoorbeeld Emergus, de organisatie voor de geestelijke gezondheidszorg in Zeeland. Die hebben een zogenaamde quarantainer aangeschaft, de tweede in Nederland. Dan kunnen mensen elkaar toch ontmoeten zonder dat ze fysiek in dezelfde ruimte zijn. En Emergus denkt dat ze die quarantainer ook nog wel gaan gebruiken na corona. Dus bijvoorbeeld als behandelruimte. En dan gaat ook wat veranderen voor gevangenen, hè? Ja, bijvoorbeeld voor de gevangenen in gevangenistorentijd. Die mogen vanaf morgen maximaal 1 uur in de week 1 bezoeker ontvangen. Er mag dan ook een kind mee tot en met 4 jaar oud. Dat kind moet tijdens het bezoek wel op de schoot blijven zitten. Tot nu toe was alleen incidenteel bezoek toegestaan. En dat leverde veel spanningen op bij de gevangenen. Vanaf morgen mogen gevangenen ook weer af en toe naar buiten. Bijvoorbeeld als er een examen moet worden afgelegd.
En Ellen, ja, behalve coronanieuws is er ook ander nieuws. Hè? Discussie over standbeelden, hè? Ook in Zeeland. Michiel de Ruiter, oud-marinier Junot Smit uit Landsmeer, die voert al de hele dag actie hè? Bij dat standbeeld van Michiel de Ruiter. Ja, die staat er al de hele dag, want die vindt die discussie niet terecht. Zeker niet over Michiel de Ruiter. Hij vindt dat Michiel staat voor verbinding. En dat is iets wat we hard nodig hebben in deze tijden. Kijk, je mag met elkaar in debat zijn, hè. Je mag het ergens niet mee eens zijn, je mag protesteren, je mag klagen, je mag een klacht indienen. Maar als je dingen gaat slopen, dan ga je wat mij betreft over een grens. En ja, dat is niet de bedoeling. Er is overigens nog geen aanleiding om te denken dat Michiel de Ruiter van de boulevard in Vlissingen verdwijnt. Ja, of dat er acties komen. Ja, de organisatie bijvoorbeeld van het Black Lives Matter protest vorige week in Middelburg, die hebben ook gezegd dat zij daar geen oproep toe doen. Ze laten Michiel met rust. Ja. Okay. En meer informatie en nieuws kan je natuurlijk lezen op omroepzeeland.nl. Ellen, dankjewel. Boven de Westerschelde bleef het vandaag droog, maar regen was er in Zeeuws-Vlaanderen. De temperatuur was wel zomers, 22 tot 24 graden. En de komende dagen krijgen we meer neerslag en wordt het ook wel wat frisser. En zometeen een terugblik op de afgelopen coronatijd in Trots op Zeeland. Sowieso is het heel lastig om op een IC te liggen. Er zijn mensen die hebben meegemaakt dat een patiënt die hetzelfde heeft tegenover hen overlijdt. En dan heb jij dat ook, weet je wel. Dan moet jij dat allemaal maar passief meemaken. Dus dat is ontzettend heftig wat mensen meemaken op een IC. En tot zover deze Zeeland Nu. Kijk voor meer nieuws dus op onze site. En dan zie ik u morgen weer terug bij een nieuwe Zeeland Nu. Heel graag. Tot dan.